De stad Genk onderzoekt de mogelijkheid om in Genk bij het offerfeest van de moslims een eigen slachthuis in te richten. De gouverneur roept morgen 11 Limburgse burgemeesters, die in het verleden een tijdelijke slachtvloer hadden, samen voor overleg. Bij het ritueel slachten van schapen dreigt grote chaos in onze provincie. Vlaams minister Wijts heeft de tijdelijke slachtvloer namelijk verboden. Als je dat nu ziet dat met één pennenstreep dat allemaal wordt weggeveegd, ik heb het er wel wat moeilijk mee. Ja. Burgemeester Webers van Beringen vertolkt wat er leeft bij de meeste burgemeesters. De gouverneur heeft hen samengeroepen voor overleg morgen. Dus we zijn met een aantal burgemeesters, vooral van mijn gemeente, hebben alles de koppen bij elkaar gestoken van hoe gaan we dit oplossen. Uiteindelijk heeft nu ook de gouverneur het initiatief genomen om een aantal burgemeesters bij zich te roepen. Dus morgen vroeg zal dat gebeuren en we gaan eens luisteren, eens kijken wat hier nog mogelijk is. We gaan morgen naar de gouverneur en ik ga daar alleszins naartoe om samen met Genk en de andere gemeenten te kijken of we oplossingen kunnen vinden en of we kunnen samenwerken. Maar in Genk werken ze intussen wel aan een oplossing om het ritueel slachten plaats te laten vinden. Of in de bestaande slachthuizen of eventueel een bestaande loods tot een permanent slachthuis omvormen, waar dan conform de Belgische en de Europese wetgevingen toch onverdoofde slachtingen kunnen plaatsvinden. Vlaams minister Wijts heeft het onverdoofd slachten verboden, ook op tijdelijke slachtvloeren. In erkende slachthuizen mag het wel. Hij beroept zich op Europa. Onbegrijpelijk, vindt de burgemeester van Beringen. Wij gaan dus het thuisslachten volgens mij niet kunnen verhinderen. Dus we hebben niet genoeg politiemensen en ik denk ook niet dat we daar het leger zoals in Antwerpen kunnen voor oproepen. Dus dat gaat ook niet lukken. Dus wij gaan de thuisslachten niet kunnen verhinderen. Spijtig genoeg, nogmaals. Dus ik denk dat wat dat betreft het dierenleed nog groter gaat zijn. Ik denk dat het goed was geweest als minister Wijts een overgangsmaatregel had voorzien. Hij heeft daarover geen compromis gevonden met Gaia en niet met de Vlaamse regering. Wel, ik denk dat we nu moeten zoeken binnen de bestaande regelgeving naar een oplossing. En daarvoor willen we in Genk alvast gaan als stadsbestuur. Het onderwerp zorgt voor polemiek bij de moslims, maar ook bij de tegenstanders van het onverdoofd slachten. Ja, ik krijg wel wat haatmails van bepaalde Vlaamse groeperingen, ik zal het zo noemen, die mij dan van alles verwijten, dus dat ik een dierbeul ben en zo, maar iemand die daar niet kan mee leven, blijft best weg uit de politiek.